Het leven rondom onze rivieren lijkt onverstoorbaar door te gaan. Er is wel degelijk een verandering gaande. Onder water. Een onomkeerbare invasie van exotische grommels brengt voorgoed verandering in de Nederlandse visgemeenschap. De oevers van onze rivieren zijn vastgelegd met stortsteen. Een perfect leefgebied voor de grommels. In de holtes onder de stenen planten de grommels zich in razend tempo voort. Op de bodem van onze rivieren is een strijd gaande waarvan de uitkomst voor inheemse bodemvissen vooralsnog onzeker is. Oorspronkelijk leven grommels in Oost-Europa, in de rivieren rondom de Zwarte en de Kaspische Zee. Vanuit dit leefgebied zijn de grommels opgetrokken naar de Donau. Hier zijn de meeste grommels ook invasief. Het stroomgebied van de Rijn en de Donau zijn van nature gescheiden. De opening van het Main-Donau-kanaal in 1992 konden de grommels hun opmars doorzetten naar de Rijn. In 2002 vestigde de marmergrondel zich als eerste exotische grondel in Nederland. In enkele jaren koloniseerde de marmergrondel grote delen van Nederland. In 2004 arriveerde de zwartbekgrondel. In 2007 arriveerde de Kesslersgrondel. In 2009 de Pontische stroomgrondel. Na kolonisatie van de grote rivieren zien we de grondel steeds vaker in de kleine wateren opduiken. Een kijkje onder water bij een stuw leert ons dat de grondels prima in staat zijn nieuw leefgebied te koloniseren. Onder de stuwklep zien we verontrustende beelden. Een dode kleine modderkruiper, een dood bermpje en het krioelt van de zwartbekgrondels. Toeval of moordende concurrentie? Voor de rivierdonderpad en de nog veel zeldzamere beekdonderpad is de toenemende concurrentie met de grondels naar verwachting een groot probleem. Het leefgebied van de rivierdonderpad en de beekdonderpad staan onder druk. Afgelopen jaren is het leefgebied van de rivierdonderpad overspoeld met exotische grondels. Alleen geïsoleerde beken blijven vrij van exotische grondels. Moeten we de opmars van exotische grondels accepteren of kunnen we de effecten nog beperken? We kunnen de inheemse vissen een handje helpen door hun leefgebied in de bovenlopen van beken niet te verbinden met de grote rivieren. Ook het natuurlijker inrichten van oevers in plaats van het gebruik van stortsteen biedt mogelijkheden om de dichtheden van exotische grondels te beperken.